Een goeie. Altijd wat te doen hier, hè. Op een plaats. Oh, wat ga ik nou zo? De gwatten moet nog een keer leeg worden. Zodat rijdt het, er zit natuurlijk wel wat mosk op. En ja, dat valt zo nou en dan valt het natuurlijk in de gwatten. Dus dan moet het even leeg. Maar het tuintje leidt er mooi bij. Juist er een schuurborrel gewoon en alleen maar lovende wudden in ieder geval over die tuintje. Dus nou, we gaan er wel één werk. Je leidt ook nog een flinke bulte hout. En die moet natuurlijk ook nog even, ja even, maar even die stukjes zagen. Nou, dus ik al wat dingen, maar hoe dan ook, ik blijf wel een beetje onder de klus, ben ik bang. Nou, ben ik net bang voor trouwens, maar het gaat gebeuren. Het regent een beetje en daar is het toen ik wel wat aan maar bezeten. Nou, we gaan even verder. Goed weekend. Laters.